Hoi allemaal, ik ben Esmee. Ik studeer momenteel aan de Universiteit in Maastricht en ik doe de richting gezondheidswetenschappen. Vorig jaar hebben wij een project ontwikkeld ten aanzien van jongeren en armoede. Tijdens dat project is naar voren gekomen dat het voor jongeren heel belangrijk is om een groot sociaal netwerk te hebben. Dus dat betekent veel vrienden, familie en mensen in de omgeving waarbij ze terecht kunnen indien ze problemen hebben, stress hebben, problemen met geld, financieel, armoede. Daarbij is het ook heel belangrijk dat het zelfvertrouwen van de jongeren verhoogd wordt en daarbij ook de eigen effectiviteit. Dit zorgt ervoor dat jongeren handvaten krijgen om dan te leren omgaan met allerlei problemen die ze tegenkomen. Dus ik zeg maar iets op schoolproblemen, maar ook problemen thuis, problemen met geld, problemen zoals stress enzovoort. Het begon allemaal toen ik in groep 6 zat van de basisschool. Mijn vader verloor zijn werk en kwam een tijdje thuis te zitten zonder werk. Waardoor we ook eigenlijk er geen geld binnenkwam. En we moesten ook gebruik maken van de voedselbank en ik had het eigenlijk helemaal niet door. Totdat op een gegeven moment een lerares naar mij toe kwam. Het was Sinterklaas en we moesten allemaal een surprise maken. En ze nam me even apart om het erover te hebben en ze zei zo van ja, ik weet hoe het thuis is. En ik had echt zoiets van, waar heb je het over, want ik weet helemaal van niks. En toen zei ze van, ja, als ik of mijn collega even die €5 vrij moeten maken, dan doen we dat gewoon. En toen had ik echt zoiets van, hebben wij financiële problemen of zo? Waar we hier nu zitten op dit moment is het distributiecentrum van de Voedselbank, noem het maar het zenuwcentrum. Hier worden alle pakketten ingepakt die op 14 verschillende uitdeelpanden uitgedeeld worden. Buiten dat hebben wij nog een functie als distributiecentrum voor alle voedselbanken in Limburg. Dus ja, noem het maar een groot bedrijf. Totaal werken er 130 vrijwilligers op de voedselbank, waarvan er zo'n 60 à 70 dus hier op het distributiecentrum aanwezig zijn. De andere vrijwilligers werken op onze uitgiftepand als gastheer en gastvrouw om de mensen hun voedselpakketten te overhandigen. Het was niet dat we weinig te besteden hadden, maar het was voornamelijk dat we weinig eten hadden. En toen was ik een heel zuinige eter. Ik had eigenlijk alleen wat ik lekker vond. En mijn ouders wilden natuurlijk zo goedkoop, maar zo goed mogelijk boodschappen doen. Dus ze kochten dingen die ik niet lekker vond. En dat ging nog wel eens mis, dat ik mijn eten niet op had. En dan heb je gewoon honger. De voedselbank kom ik niet voor een aanmerking. Dus dat ik net te veel inkomen heb door een onkostenvergoeding. En ze rekenen de onkostenvergoeding mee in mijn weekgeld. Terwijl het voor onkosten is van werk. Ja. De vraag bij of wij veel jongeren in de doelgroep hebben van de voedselbank. Ja, daar zitten eigenlijk 2 knelpunten. Dat zijn de oudere alleenstaanden en de jongere alleenstaanden. Want de alleenstaande mensen, er wordt altijd gedacht dat mensen met kinderen het moeilijk hebben. Die hebben het natuurlijk ook moeilijk. Maar de alleenstaande groep is eigenlijk nog een ergere groep. Omdat deze mensen naast hun vaste inkomen eigenlijk niet meer buiten komen. Mijn naam is Roy Spiers, ik werk bij de Kredietbank. Het is 2008 en ik ben daar case manager schuldhulpverlening. En de laatste 2 jaar ben ik veel meer bezig met de laatste 2,5 jaar met preventieactiviteiten. Mijn werkzaamheden die bestaan er eigenlijk uit om mensen te helpen met financiële problemen. Dat is eigenlijk heel divers. Het kan dus inderdaad zijn dat iemand inderdaad zijn schulden opgelost wil hebben. Maar het kan ook zijn dat iemand wat coaching nodig heeft, met of een budgetcoaching ten aanzien van zijn financiële huishouding, zodat hij zaken weer op de rit krijgt. Ja, ik ben ook jong geweest, ik heb ook domme dingen gedaan. Zoals een telefoonabonnement afsluiten en die niet betalen, natuurlijk. Ik heb die nooit betaald. En een zorgverzekering die op een gegeven moment dus mijn rekening niet meer afhield. Dus daardoor ben ik ook best dik in de schuld gekomen. En zo nog boetes zoals rijden zonder rijbewijs en al die domme dingen. Dus meer door jeugdige domheid ben ik een beetje in de shit gekomen. Het is eigenlijk heel divers, van oud tot vrij jong, als ik het zo mag zeggen. In mijn carrière heb ik iemand gehad die 85 jaar was of is en een goede jongere van 18 jaar.
Dus dat is vrij divers. Wat wel opvalt is de laatste jaren dat wel ook steeds meer jongeren een beroep gaan doen op de kredietbank. En daarnaast zie je ook wel een verschuiving van de doelgroep. Tweeverdieners, mensen met eigendomswoningen en ouderen. Ja. Ik had altijd geld tekort in principe. Hoe deed je dat dan? Met boodschappen of met Ja. eten? Of... Gelukkig had ik lieve mensen die toen ook nog een beetje voor mij zorgden en waar ik gewoon, als ik niks had of zo, kon eten. Dat geluk heb ik wel gehad. Daar ben ik iedereen ook dankbaar voor degene die dat voor mij heeft gedaan. Ik ben Kim Schmiets en ik ben wethouder duurzaamheid, armoedebestrijding en omgevingsbeleid in de gemeente Sittard-Geleen. Armoedebestrijding heb ik specifiek op gevraagd in mijn portefeuille omdat daar mijn hart ligt. Dus ik hoop daadwerkelijk dat we wat dingen kunnen verbeteren in deze gemeente. Want dat is eigenlijk wel nodig, want de statistieken liegen er niet om. Als je ziet dat er gewoon 3600 huishoudens in onze stad eigenlijk onder de armoedegrens leven, waarvan in 1200 huishoudens ook kinderen leven, dan is er eigenlijk wel heel wat werk aan de winkel. Ja, ik ben Shelly, ik ben 24 jaar, ik woon in Sittard en ik heb een weekbedrag van €45 om rond te komen. En hoe doe je dat? Hoe is dat? Want dat is in Nederland is dat best wel weinig geld, hè, 45. Ja, het gaat natuurlijk snel op. Ik heb ook nog huisdieren en ja, Oké. dan als ik me een beetje uitreken, ja, dan heb ik €5 gaat naar benzine, 4, €5 voor de dieren en dan nog 1 pakje check in de week, want ik rook. En dan heb ik de rest over voor mijn boodschappen, dus dat is dan nog €30. Tegelijkertijd is er natuurlijk wel een hele grote groep mensen en jongeren die al in een financiële nood zitten. En wat we daarvoor willen doen, hebben we bijvoorbeeld het project Kansen voor alle kinderen. En dat betekent dat kinderen kunnen deelnemen aan sport, cultuur, schoolactiviteiten. Daar zetten we echt heel sterk op in. Maar ook bijvoorbeeld op de innovatiesprints in het middelbaar onderwijs. My Cash, My Future is daar een heel mooi project van, waarbij jongeren echt worden betrokken om zelf mee te blijven denken aan hoe je anders met geld zou kunnen omgaan. Maar dan nog blijft er een hele doelgroep waarvan ik me wel eens afvraag of we die helemaal in het vizier hebben. Niet iedereen klopt aan voor hulp. Ja, die dieren, dat is een beetje mijn alles. Dus ik kom thuis, ik ben niet alleen, ze zijn er altijd. En ja, dat je weinig geld hebt, betekent niet dat je geen recht zou hebben op dieren. En dat betekent ook niet dat je dieren niet goed zou kunnen verzorgen. Ja, ik ben Jules. En ik ben Puk. En wij hebben een voedselinzamelpunt op onze school opgericht. En het is eigenlijk allemaal begonnen toen we in 2015 zijn begonnen met vrijwilligerswerk. We zijn toen begonnen op het AZC hier in Maastricht. Daar hebben we geholpen met de vluchtelingen te helpen, te verzorgen. Maar we hebben er eigenlijk ook gewoon verbindingen gemaakt en vrienden gemaakt. Toen zijn we vervolgens verder vrijwilligerswerk gaan doen. Toen zijn we in aanraking gekomen met armoede hier in Maastricht. We zagen het en we dachten, kunnen we niet iets eenvoudigs doen, iets simpels doen om te helpen? Wat zouden we dan eigenlijk kunnen doen? En we dachten, hoe gaan we het doen? Hoe gaan we het realiseerbaar maken? Toen dachten we, misschien kunnen we op onze school iets doen. Misschien kunnen we een voedselinzamelpunt doen. We hebben toen een mail gestuurd naar een paar mensen van de schoolleiding. En toen mochten we eigenlijk al vrij snel op gesprek komen. Dat gesprek ging erg goed en we kregen vrijwel meteen groen licht. Deze inzamelingen gingen goed. En al snel gingen we ook op de Sint Maartens inzamelen en zijn we ook naar het UWC uitgebreid. Uiteindelijk gaat het project nu steeds verder en verder. We zijn nu eens in de 2 weken inzamelingen aan het houden. Daar verzamelen we food en non-food producten. En dit doen we 2 keer per maand. Mijn naam is Joshua Ramakers. Ik werk bij Partners in Welzijn als schoolmaatschappelijk werker, pedagogisch werker. Mijn ervaring met gezinnen in armoede is dat ik die natuurlijk wel eens tegenkom in mijn werk. Ik zit op scholen waar je het ook vaker hoort. Daarop hebben wij ook in samenwerking met de kredietbank een programma in elkaar gezet waarbij we dus aandacht besteden aan een stukje pesten, weerbaarheid, maar ook zeker de financiële problemen die daarbij kunnen horen. Om zo kinderen toch iets bij te brengen over hoe om te gaan met geld, maar ook wat het betekent als je minder geld te besteden hebt. Mijn naam is Cyril en ik ben 43 jaar en ik ben de trotse vader van Jules en van Puk. En we zijn als gezin eigenlijk door omstandigheden eigenlijk ook in een vorm van armoede terechtgekomen.
door een gezondheidssituatie van mezelf en een echtscheiding achter de rug, dan zie je je geconfronteerd met een situatie waar je zelf niet voor gekozen hebt, maar wel doorheen wil gaan. En dat heeft bij ons gezin ervoor gezorgd dat wij een hele poos niet actief zijn geweest in de maatschappij. En in 2015 zijn wij begonnen als vrijwilliger. Ik ben toen persoonlijk aan de slag gegaan bij het asielzoekerscentrum, maar mijn kinderen mochten niet mee, want ze waren te jong. Maar ze wilden zich wel heel graag dienstbaar inzetten voor een ander. En toen zijn we etentjes gaan organiseren voor de asielzoekers, maar ook voor de vrijwilligers, maar ook voor buurtbewoners om verbinding en ontmoeting te realiseren. En van het een kwam het ander. Mijn kinderen gingen op een gegeven moment mij voorbij en zij gingen zich veel harder inzetten voor een ander dan ik dat überhaupt kon. En toen zijn zij via dat vrijwilligerswerk in aanraking gekomen met armoede. En ze vroegen aan mij: pap, vind je het goed als wij proberen hier iets aan te doen? Ik zeg: tuurlijk, wat willen jullie doen? Bedenk maar wat en regel het maar. En zo is het eigenlijk begonnen. En toen hebben ze een bericht gestuurd naar school, toestemming gekregen, bij de burgemeester ontvangen. En van het een kwam het ander en de ene school naar de andere school wil zich eigenlijk aansluiten bij de eenvoud van dit project. En dat is eigenlijk gewoon jongeren bewust maken van als jij iets wil doen voor een ander, dan zul je zelf in beweging moeten komen. Ik denk dat het steeds meer zichtbaar wordt, omdat we toch preventiever te werk proberen te gaan. We zijn meer te vinden in de wijken. We laten ons ook steeds meer zien op social media. We proberen ook echt een gezicht in de wijk te worden. Dus ik denk dat we dan wel laagdrempeliger meer inzichtelijk hebben van wat er nou allemaal speelt binnen de wijk. Ik ben Amalie Bokrissi, ik ben 16 jaar en ik zit bij de Jongere Cliëntenraad in Sittard. Ik zit er al bijna 3 jaar bij, als ik het goed heb. En ik vermaak me daar. En hoe ben je daar terecht gekomen? Het begon met een mededeling op school. Wie heeft daar interesse in? Ik dacht dat het iets met politiek te maken had, dus ik ging daarheen. Ik kwam erachter dat het niet zo was. Maar hoe het werkelijk was, beviel me wel. Want dat is namelijk praten over problemen dat met jongeren te maken had. En dan kijken, hoe lossen we dit op? Wat zijn de statistieken erover? Kunnen we dit aan de gemeente aankaarten? Kunnen zij er iets mee doen? Dus je gaat echt, je probeert het aan te pakken op de manier wat voor jou het beste is. Op het moment dat je in de schulden zit, of dat je iemand kent inderdaad die in de schulden zit, blijf er niet meer rondlopen. Er is een oplossing. Daar kan maatwerk in geboden worden. En praat. Al is het al kun je niet met je ouders praten, praat inderdaad. Ja. Of inderdaad met je medestudenten of leerlingen, of met de school zelf, schoolmaatschappelijk werk. Dan blijf er niet meer rondlopen, want dat lost uiteindelijk helemaal niets op. Mijn oproep aan alle jongeren die thuis zitten en niks doen, is: steek je nek uit, ga naar buiten. Doe iets. Ga dus noods vrijwilligerswerk doen, want via die kanalen is er best nog wel werk te vinden. Maar je bent onder de mensen, het leidt je af, je geeft je structuur en het laat je zien dat ook in vrijwilligerswerk heel veel bevrediging te vinden is. Schulden zijn snel gemaakt en het kan ons allemaal overkomen. Allemaal voelen we ons wel eens verleid om een beslissing te nemen die misschien niet de allerslimste is. Maar dit is niet erg als je maar op tijd hulp zoekt. Laat het niet erger en groter worden dan nodig is. Nou, het kan zijn dat mensen vreemd gaan kijken. En ook heel vervelend gaan doen, maar daar moet je je echt niks van aantrekken, want het komt echt allemaal wel weer goed. Ja, blijf gewoon doorvechten, want ik ben er ook zo goed als bijna uit. En er is wel licht gewoon aan de andere kant van de tunnel. Het is niet dat je forever in darkness zit of zo. Het is, blijf gewoon doorvechten, want je haalt het wel eens. Als jongeren zijn we toch wat meer verleidelijker om met de jongeren te praten. We zouden misschien meer luisteren, want het is niet een volwassene tegen je praat, je voelt je meer op je gemak. Vooral over je eigen verhalen vertellen, je eigen ervaring, dat het geen taboe is, dat is het belangrijkste. Zeggen dat het oké is om erover te praten. En de instanties toch wel bespreekbaar maken. Dus van, je kunt hierheen, ik heb het ook gedaan, zij hebben het ook gedaan. Het helpt wel en wil je gaan sporten, dan kun je daarheen. Dus echt laten zien, het kan anders en het hoeft geen hele gedoe te zijn, het gaat best wel makkelijk. Wat ook natuurlijk opviel is dat we mensen zagen die vaak met producten kwamen, zijn de mensen die deze situatie herkenden. Vaak waren het leerlingen die bijvoorbeeld in dezelfde situatie hebben gezeten en die vervolgens, omdat ze uit de situatie kwamen, natuurlijk producten konden doneren en natuurlijk ook wilden doneren. En dat is natuurlijk ook heel mooi om te zien. Ja, eigenlijk is onze boodschap: ga je afwachten tot iemand anders begint en tot je er dan bij komt? Of ga je zelf initiatief nemen en wil je echt een verschil maken? Je kunt een verschil maken, dus maak het verschil. Nou, ik ben niet in een instelling terechtgekomen. Ik heb moeten rondzwerven
was een zwerfjongen. 3 maanden lang heb ik overal geslapen, in kelders, buiten. Koud, winter, sneeuw.